3, 2, 1, ja! Dus wij doen het op karakter. De ruggen wordt wel langzaam maar wat zachter. In die stinkers van Marten. Van de wordt 11 keer de langste jullie smaken nog een wedstrijd gaan doen. Lente verhoudt ik vast. Maar hier we de heuvels zien de sneeuw zand is van de meisjes en het was de weer. Want die bij ons gebeden en De kanarie en zo. mijn lieve schat veel bellen. We doen alles op karakter. We komen nu weer bij die versie. Wij doen het op karakter. Nou is dat schip neemt het touw gans op een greep. Daar komt van volle gas.